ouwe hoerkruk. Jij mag beginnen, jij bent Nederlands kampioen. Oh. Ja, het gaat goed. Ik heb een operatie gehad aan mijn mandelen deze zomer. Dus daarvan moest ik even herstellen. Maar ik kom eraan. Gisteren ging het... maar toen zag ik vandaag Jasper, die ging best goed. En ik ging ook wel een stuk beter. Dennis? Ja, bij mij gaat het ook een stuk beter dan vorig jaar. Vorig jaar was het natuurlijk, had ik ook nog vijver in de zomer. En nu gelukkig niet, want dat is voorbij. Ik denk dat jullie ook minder nerveus zijn dit seizoen. Allemaal wat meer ontspanning erin. Vanwege dat het niet een Olympisch jaar is. Klopt dat? Ja, nee zeker. Tuurlijk, het is een iets ontspannender jaar. We zijn iets minder weg geweest. En, Het is wat hè, maar die dividendbelasting. Zo, wat vind jij ervan? Nou, ik had al eigenlijk wel aandelen van Unilever gekocht. Maar die blijven dan toch in Engeland. Dus daar baal ik wel van. Ja. Dus ja, dit moet dividendbelasting moet weg. wat hij zei. Vette mening, ja. Hoe is het maar leefde? Nou, Itzhak die gaat even eerst, want die heeft helemaal een nieuwe liefde gevonden hè, dit jaar. Zo. Nou ja, nieuw. Het is ook alweer 2,5 maand. Zo. Ja, denk ik. Bijna oud. Dat is best oud. Ik zou bijna voor een nieuwe gaan. Ik heb er wel wat anders op. Nee, toch niet. Ja, gaat ook heel erg goed. Ik heb inmiddels ook al 1,5 jaar. Dus... Ja, ik ben niet zo goed met de meisjes. Dus ik weet niet of een van jullie nog een dochter heeft of zo. Hij is een beetje te goed met meisjes. Ik zal niet... Maar ding is dan? Van Jeroen. Ja. Oh, de Nou. dochter, de dochter Oh van ja, de we zitten helemaal de dochter van Jeroen. Daar heeft Jasper toch wel een klein oogje op. En volgens mij gaat het best wel goed. Ja, het gaat de goede kant op. Alleen Jeroen houdt me natuurlijk een beetje van haar af. Maar ja, ik heb ook tegen Jeroen gezegd, je kan 2 dingen doen. Of ze gaat met iemand van school waar hij geen controle over heeft. Of met mij, hij ziet me elke dag, hij weet hoe ik ben, hij weet wat ik kan. Ik zou een betere optie zijn, maar Ideale squadzoon. dat dacht ik. Rob Jetten, wat vind je hem ervan? Wat is dat? Is dat een nieuwe D66-leider? Ik kijk helemaal geen tv en zo, dus ik heb geen idee. Ik vind het goed dat er weer verjonging is bij D66. Dat hebben ze hard nodig. En Waar staat D66 voor? Democraten 66. Oké. Wat is de irritantste collega? Irritantste. Suzanne, denk ik. Loopt dat te gillen? Krijgt Alderiekerink het weer op een rit? Wie? Cambuur komt eraan. Al 58 toch? Ja, 0515. Snake. Ja, 052. 4. Lemmer. Hebben die überhaupt wel een voetbalveld? VV Lemmer, jongen. Derde divisie. Zo! Volgende, Jeroen Otter. En dan net hoe de dochter, zeg maar. Hoe echt Ik hoe ze- wil er meteen over zijn dochter beginnen. Jij bent nieuw, dus geef jij de eerste mening maar. Ja, ik ken hem dus nog niet zo heel lang, dus ik heb nog niet echt een mening over hem. Wanneer ben je dit seizoen tevreden? Is dit allemaal al uitgezonden? Als dit op tv komt, dan zijn we zit. Als Jeroen het heeft gezien en dit ik nog steeds met de ploeg wil hebben, dan ben ik tevreden.